Had hij net moeten doen, als die crew er voorbij komt, dan bam! Even een handje vragen. Wie is de volgende? Hup, kom maar. Met je klompen aan, joh. Die is mooi. Nou komt hij er niet meer uit. Ja, die kan niet mee. Kut hoor. Ja, maar je moet via een bootje doen. Dat moet je doen. De kinderen van die boot af, zie je wel niet. Ja, hij heeft wel een handlanger hier hè. En nou blote kont. De variant. Ik ga straks nog een keer hoor, dat moet wel. Au, au, au. En zij hebben geen oranje aan. Oh jawel, dit is jou. Oh, die komt de boot aan. Oh, ik klopt de god. La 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 la. La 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 la. Ja la la la. Ja la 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 la. Ik moet nog wel lager mijn stem, jongens. Rustig aan. Waar is de muziek? Oh, ja. Heel veel maar. Ja, wordt eruit gehaald. Waar is hij? Nou moet je de oranje muziek. Kampioen. Ziet er nou uit? En is hij gebleven?